Je moet er nog aan gaan. Bij 10 graden op de camping steen. Maar minicamping uit en thuis in Kolm had deze week toch aardig wat gasten. Een stuk of 15. 12 of 15 ongeveer. Ja. En dat is van alles wat. Caravans, campers. Eigenlijk hebben we al meer dan gebruikelijk is. En dat had ik te krijgen met de corona op dit moment. Mensen willen graag uit. En die ziet je plak. En dat vernemen wij onder reserveringen. We krijgen grote reserveringen al. Zelfs van augustus nu al reserveerd. De mensen willen zeker wezen dat ze een plak hebben. Wij zijn met de caravan, ja. Alleen de luifel hebben we maar even niet opgezet, want dat leek niet zo verstandig. Lukt toch wel om u te vermaken? Zeker. Allemaal boekjes en foldertjes meegenomen en dat soort dingen. We hebben een tabletje bij ons waar we even televisie kunnen kijken, dus het komt allemaal goed. Ja. En soms voor een paar dagen is het best gezellig. Het moet natuurlijk niet de hele week duren, maar goed. We zien wel. Het waar zit in deze maaienvakantie net echt mee. Maar daar maait de eigenaars hadden geen zorgen over. Want de meesten, die komen wel dit hier. Ik zie ook een heel veel nieuwe gasten. Mensen die nog nooit in Friesland geweest zijn. En die zeggen al, ja, we zitten in het buitenland en nu proberen we een plak te vinden in Nederland. En dat vinden ze best wel verrassend. Want ze had toch een beeld van Friesland dat dat keel is en koud is. Nou, jood is dat koud, maar meestal valt het mee. En we zitten hier natuurlijk prachtig tussen de wouden en de warren. En wat dat betreft valt het te ontdekken.